allemaal, superleuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Welkom terug bij de 12 Days of Christmas DIY met Toenja. Vandaag maken we scratchcards. Je weet wel, die ene kaartjes waar je zo bij een muntje kan overgaan en dan weet je dat je hebt gewonnen of niet. Superleuk voor je broer of je zus. Enkele voorbeeldjes zijn, als je drie dezelfde hebt, ga ik je kamer opruimen, ga ik snoep kopen, ga ik misschien zelf je voeten masseren. En omdat je ze zelf maakt, weet je natuurlijk wat je gaat doen of geven. Als eerste knip je het kaartje op maat. Zo, dat is klaar. Nu gaan we er doorzichtige tape over doen. Zowel over de voor- als de achterkant. Nu knip je de overschot van de tape weg. En nu gaan we verven. Ik gebruik deze lege containertje van een theelichtje om mijn verven te mengen. Ik gebruik grijze acrylverf omdat de meeste kaartjes wel grijs zijn. Gebruik 1 hoeveelheid verf en 1/2 hoeveelheid afwasmiddel. En die meng je bij elkaar. Ik neem een druppeltje van mijn verf. En de helft van deze druppel afwasmiddel. En die ga ik mengen. Ik ga 3 dunne laagjes springen over deze emojis. En tussenin laat ik ze drogen. De eerste lagen zullen nog heel doorzichtig zijn. Maar na 3 laagjes zie je niks meer. Deze laat ik nu drogen en dit herhaal ik 3 keer. Als ze klaar zijn, zien ze er zo uit. Zo heb je een superleuk en origineel cadeautje. Welke denk jij dat ze zullen winnen? Deze stapel je op elkaar en pak je in als een cadeautje. Aan de buitenkant kan je er nog een muntje overheen plakken. Laten we er eentje uitproberen. Dan liefst deze. Oké, dit is al 1. Al 2. Yay! Nu weten jullie waarom ik deze heb gekozen. Dit was mijn DIY cadeautje voor vandaag. Hopelijk vonden jullie hem leuk. Geef me dan een duimpje omhoog. Vergeet ook zeker niet te abonneren voor de rest van mijn video's. Bedankt voor het kijken. Doei!